Goedemorgen. Het is een beetje donker, want het is nog ochtend. En ik ga voor de eerste keer sinds 5 jaar naar een soort van kantoor. Maar niet echt een kantoor. Een coworking space. Want ik werk al jaren thuis. Ik word echt helemaal kierenwiet. Helemaal gek van het thuiswerken. Elke dag begin ik in mijn pyjama. En ik zit thuis. En ik zie weinig mensen. En ik word gewoon gek. Dus ik ga vandaag een dagje kijken bij een coworking space. Hoe dat gaat. Of dat bevalt. En ik ga nu alles inpakken. En mijn brood smeren. Want ik ben Nederlander. Ik neem brood mee. My god. Brood smeren om mee te nemen. Dat is ook dus 5 jaar geleden. Deze spullen gaan mee. Ik wil een video maken over dialecten of klanken in het Nederlands. De R en de G en ik weet het niet. Mijn computer met mijn mooie Learn Dutch with Kim sticker op zijn kop. Dus dit gaat mee. Ik ga nu mijn haar veunen en dan ga ik daar naartoe. En ik ben benieuwd. Ik zie jullie later vandaag, dan zal ik het vertellen. Oh, ik kom net thuis. Ik ben net terug en het was echt heel erg leuk. Oh my god, wat heb ik dat gemist. Met andere mensen van mijn leeftijd. Ook ZZP'ers en digital nomads. En ja, samen een kopje koffie kunnen drinken. Ze hebben een restaurant. Ze hebben heel veel verschillende soorten plaatsen waar je kunt zitten. Even deze ophangen. Zo, dan gaan we even naar de woonkamer. Beter. We gaan hierheen zitten. Want ik was aan het vertellen over de coworking space. En ja, je hebt een flex abonnement en een dedicated abonnement. Met een dedicated abonnement heb je een eigen tafel. En met een flex abonnement dan kun je aan een van de flex tafels zitten. Dus ik ga even nadenken wat ik wil. Want ik vind een eigen tafel wel heel relaxed. Maar ik wil even denken of ik dat ook het geld waard vind. En hoe het gaat met werken daar. Want ik vind het super leuk om mensen te zien. Maar het kost me ook energie omdat ik thuis mijn eigen ritme heb. En met het werk dat ik doe, dus wat ik vooral doe is monteren, teksten schrijven, teksten nakijken, e-mailen met jullie en lesgeven natuurlijk. Maar alles is achter mijn scherm en alles heeft heel veel concentratie nodig. En misschien dat dat voor jullie makkelijk is, voor mij niet. Het kost me veel energie, dus ik heb ook wel vaak pauze nodig. Veel korte pauzes tussendoor. En dat kan natuurlijk niet echt op een coworking space. Ze hadden wel een leuk hoekje waar je een soort van kan liggen. Maar het is niet hetzelfde als echt even een break. Ik moet gewoon kijken hoe het gaat. Ik denk dat het beste voor mij is om 3 dagen hier en 2 dagen daar te gaan werken.
Maar ik ben nu al sowieso super blij. Ik hou jullie op de hoogte. En ik ben ook benieuwd naar jullie ervaringen. Dus werk jij bijvoorbeeld in een coworking space? Of werk je veel thuis? En hoe vind je dat? En hoe gaat dat? Vertel me dat in de comments, in de reacties. En dan ga ik nu koken. Ik zie jullie weer heel snel in de volgende video. Doei!